أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In Sirat Khatamun Nabiyyin heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib een specifiek incident als volgt vermeld. Het komt vaak voor dat er in overeenkomsten fouten onopgemerkt blijven, die later het resultaat worden van belangrijke uitkomsten. Op dezelfde manier werd zelfs in het verdrag van Hudaybiyah een tekortkoming niet opgemerkt. Hoewel de terugkeer van moslimmannen duidelijk was vastgelegd, werd er geen melding gemaakt van zulke vrouwen onder de mensen van Mekka, die de islam zouden accepteren en zich bij de moslims zouden aansluiten. Echter, daarna begonnen dergelijke omstandigheden zich te openbaren, zoals deze fout duidelijk maakte voor de mensen van Mekka. Er was slechts een korte tijd verstreken met de totstandkoming van deze overeenkomst, toen sommige moslimvrouwen ontsnapten aan de handen van de ongelovigen en Medina bereikten. De eerste onder hen was een dochter van een dode afgodendienaar, de leider Uqba bin Abi Mu'ayt, genaamd Ummi Kulthum. Van moederskant was ze ook de zus van Hazrat Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Ummi Kulthum toonde prijzenswaardige moed en bereikte Medina te voet. Ze legde deze enorme afstand te voet af en presenteerde zichzelf voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en sprak haar aanvaarding van de islam uit. Echter, 2 van haar naaste familieleden volgden haar ook om haar te vangen en eisten haar terugkeer. Deze mensen beweerden dat, hoewel het woord man in het verdrag is gebruikt, in werkelijkheid de overeenkomst algemeen was en toepasselijk was op mannen als voor vrouwen. Maar naast de woorden van het verdrag pleitte Ummi Kulthum voor een uitzondering in het geval van vrouwen, omdat een vrouw tot een zwakker geslacht behoort. Bovendien bekleedt zij, vergeleken met mannen, een ondergeschikte positie ten opzichte van mannen. Om deze reden zou het terugsturen van haar gelijk staan aan het gooien van haar in de mond van de geestelijke dood en haar zo van de islam beroven. Daarom was het beschouwen van vrouwen als vrijgesteld te zijn van deze overeenkomst niet alleen volledig in overeenstemming met deze overeenkomst, maar logischerwijs gezien was het dichter bij rechtvaardigheid en noodzakelijk. Om deze reden is het vanzelfsprekend en billijk dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een uitspraak had gedaan ten gunste van Ummi Kulthum en haar familieleden terugstuurde. Bovendien steunde God de Verhevene deze beslissing ook. Daarom werd in deze dagen het Koranvers geopenbaard dat als gelovige vrouwen als vluchtelingen naar je toe komen, onderzoek ze dan. En als ze deugdzaam en oprecht blijken te zijn, stuur ze niet terug naar de ongelovigen. Maar als het getrouwde vrouwen zijn, geef hun ongelovige echtgenoten hun bruidschat terug. Daarna, wanneer een vrouw Mekka verlaat en in Medina aankomt, zou ze grondig onderzocht worden. En haar bedoelingen en oprechtheid zouden grondig worden beoordeeld. En wat betreft die vrouwen die bewezen hebben goed bedoelend en oprecht te zijn, en er zat geen materialistisch of persoonlijk doel achter hun migratie, zij zouden in Medina worden gehouden. Maar wat betreft de vrouwen die getrouwd waren, hun bruidschat werd
aan hun echtgenoten betaald en daarna waren ze vrij om te trouwen met moslims. Wat de voorwaarden van het verdrag betreft, heeft er nog een ander incident plaatsgevonden dat verband houdt met Hazrat Abu Basir. De details met betrekking tot dit incident zijn als volgt. Onder de voorwaarden van de overeenkomst van Hudaybiyah was één voorwaarde, dat als een individu uit de Quraysh moslim werd en naar Medina kwam, de mensen van Medina hem geen bescherming zouden moeten verlenen. In plaats daarvan zouden ze hem moeten terugsturen. Als een moslim echter de islam afzweert en naar Mekka gaat, dan zouden de mensen van Mekka hem niet teruggeven. In het begin leek deze voorwaarde een middel tot schande voor de moslims. Het was om deze reden dat veel moslims er een afkeer van hadden, zozeer zelfs dat zelfs een eerbiedwaardige en opmerkelijk begripvolle metgezel als Hazrat Omar radiyallahu anhu in de emotionele situatie van die tijd, toen mensen ernstig getroffen en geschokt waren over het feit dat ze hun rechten verzaakten. In de emotionele situatie van die tijd werd Hazrat Omar ook erg ontevreden en onrustig over deze toestand. Echter, al snel daarna werd bewezen dat in werkelijkheid deze toestand een teken van zwakte was voor de Quraysh en kracht voor de moslims. Zoals de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in het begin had gezegd, dat als een moslim afvallig wordt en Medina verlaat, dan was hij een rotte ledemaat. Dat wil zeggen, het waren alleen zij die hypocriet waren, of degenen die niet oprecht waren, die de islam zouden verlaten. Dus als ze weg zouden gaan, dan was er geen kwaad in. En er is geen reden om hem terug te brengen naar Medina. Zo heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vanaf het begin vermeld dat hij er geen probleem mee had dat ze niet terugkwamen. Omdat hij een rotte ledemaat was, waarvan de amputatie eigenlijk beter was. In vergelijking hiermee, als een individu moslim werd met een zuiver hart en Mekka verliet, of hij nu een plaats in Medina vond of niet, hij zou een middel worden om de islam te versterken, ongeacht waar hij woonde. En uiteindelijk zou Allah een weg vrijmaken voor zijn bevrijding. Dit perspectief bleek al snel waar te zijn, omdat het nog niet lang geleden was dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terug in Medina aankwam, toen een man genaamd Abu Basir Utba bin Usaid Thaqafi, die een inwoner van Mekka was en een bondgenoot van de Banu Zuhra was, moslim werd, ontsnapte aan de Quraysh en naar Medina vluchtte. De Quraysh van Mekka stuurden 2 mannen op zijn achtervolging en smeekten de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om Abu Basir over te dragen, volgens de voorwaarden van de overeenkomst. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam riep Abu Basir bij zich en beval hem terug te gaan. Abu Basir klaagde: ik ben een moslim. Deze mensen zullen mij verdriet bezorgen in Mekka en mij dwingen de islam af te zweren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: wij zijn gebonden aan de overeenkomst en kunnen u hier niet vasthouden. Als je geduldig bent omwille van God, zal Hij een weg voor je openen. Wij zijn gebonden aan het verdrag en kunnen niet in strijd met de overeenkomst handelen. Dit was de mate waarin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn belofte zou nakomen. Hulpeloos vertrok Abu Basir om met deze mensen terug te keren. Maar hij was buitengewoon bang dat wanneer hij Mekka zou bereiken, hem veel wreedheden zouden worden aangedaan en hij zou gedwongen worden een zegen als de islam te verbergen. In plaats daarvan, vanwege onderdrukking en vervolging, zou hij misschien er helemaal afstand van nemen. Toen dit gezelschap Dhul Hulaifa bereikte, dat zich op een paar mijl van Medina bevindt op weg naar Mekka, toen Abu Basir de juiste gelegenheid vond, slaagde hij erin een van zijn bewakers te doden, die ook de leider van die partij was. Hij stond op het punt om op de volgende te mikken, maar hij vluchtte op zo'n manier voor zijn leven, dat hij Medina zelfs voor Abu Basir bereikte. Achter hem bereikte Abu Basir ook Medina. Toen deze persoon Medina bereikte, was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de moskee. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn angstige toestand zag, zei hij: het lijkt wel alsof hij last heeft van angst of terreur. Hijgend en bevend zei hij tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam:
mijn metgezel is gedood en ik ben ook alsof ik in de mond van de dood zit. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van deze gebeurtenis hoorde, troostte hij hem. Ondertussen, terwijl hij een zwaard in zijn hand hield, kwam Abu Basir ook aan. En zodra hij aankwam, begon hij tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te zeggen: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, u hebt mij overgeleverd aan de Quraysh en nu is uw plicht vervuld. Maar God heeft mij verlossing geschonken van een wreed volk en nu heeft u geen verantwoordelijkheid meer voor mij. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei spontaan: Wee zijn moeder, deze man steekt het vuur van de oorlog aan. Was er maar iemand die hem in bedwang kon houden. Deze woorden worden gebruikt om iemand te verwijten om verbazing uit te drukken. Hij zei: Deze man wakkert het vuur van de oorlog aan. Was er maar iemand die hem in bedwang kon houden. Toen Abu Basir deze woorden hoorde, begreep hij dat in ieder geval de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hij zou bevelen terug te gaan vanwege het verdrag. In dit verband zijn de woorden van Bukhari: Toen Abu Basir deze woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hoorde, wist hij dat hij terug zou keren naar de Mekkanen. Hierop vertrok hij stilletjes vandaar en in plaats van naar Mekka te gaan, waar hij zowel zijn fysieke als zijn spirituele dood voorzag, bereikte hij Siful Bahr, richting de kust van de Rode Zee. Toen de andere zwakkere en verborgen moslims van Mekka erachter kwamen dat Abu Basir een aparte verblijfplaats heeft ingericht, begonnen ze Mekka langzaam te verlaten en bereikten Siful Bahr. Onder hen was ook Abu Jandal, die de zoon was van de leider van Mekka, Suhail bin Amr, en over wie eerder al is vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem terugstuurde uit Hudaybiyah. Geleidelijk aan bereikten deze mensen een aantal van ongeveer 70, of volgens sommige overleveringen 300. Op deze manier was het alsof naast Medina er ook een tweede islamitische soevereiniteit ontstond, die in termen van religie onder de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam viel, maar afzonderlijk en onafhankelijk was in termen van bestuur. Enerzijds was het bestaan van een onafhankelijk politiek systeem binnen de regio van Hijaz gevaarlijk voor de Quraysh, en aan de andere kant waren de Muhajirin van Siful Bahr diep gekwetst door de Quraysh van Mekka. Om deze reden, na slechts een korte tijd, namen relaties tussen deze Muhajirin van Siful Bahr en de Quraysh van Mekka een vorm aan die bijna identiek was aan die oorspronkelijk bestond met de Muhajirin van Medina. Bovendien lag Siful Bahr heel dicht bij de route die van Medina naar Syrië liep. Om deze reden begonnen er confrontaties tussen de karavanen van de Quraysh en deze Muhajirin plaats te vinden. Deze nieuwe oorlog bracht een zeer gevaarlijke situatie voor de Quraysh met zich mee. Ten eerste omdat de Quraysh na de laatste oorlog erg zwak waren geworden, en ten tweede was hun aantal drastisch afgenomen. Bovendien, vergeleken met hen, was de islamitische staat van Siful Bahr, die geleid werd door ijverige metgezellen zoals Abu Basir en Abu Jandal, vol van nieuwe vurigheid van het geloof en de kracht, voortkomend uit de bittere herinneringen en de wreedheden die tegen hen zijn begaan, die geen tegenstand kenden. Het resultaat was dat na een korte periode de Quraysh hun wapens neerlegden en in nood geraakt door de aanvallen van de partij van Abu Basir, kwamen ze in vorm van een delegatie naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en pleitten vanwege hun relatie met hem om de Muhajirin van Siful Bahr naar Medina te roepen en hen deel te laten uitmaken van zijn politieke systeem. Bovendien, samen met dit, hebben zij met plezier de voorwaarden van het verdrag van Hudaybiyah, waarin werd bepaald dat nieuwe moslims uit Mekka geen bescherming zullen krijgen in Medina. Zij hebben het uit eigen keuze opgegeven. Ze hebben zelf de voorwaarden verwijderd dat iedereen die moslim werd en naar Medina ging terug zou keren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam accepteerde dit verzoek en stuurde correspondentie naar Abu Basir en Abu Jandal, dat aangezien de Quraysh het verdrag uit eigen beweging hadden gewijzigd, ze nu naar Medina konden komen. Toen de ambassadeur van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Siful Bahr bereikte, was Abu Basir ziek
en bedlegerig, en hij werd steeds zwakker. Abu Basir omhelsde de gezegende brief van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met grote genegenheid, en kort daarna overleed hij in deze toestand. Hierna begroeven Abu Jandal en zijn metgezellen hun dappere en moedige leider in Siful Bahar en bereikten de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met bitterzoete gevoelens van vreugde en verdriet. Verdriet omdat hun dappere leider, Abu Basir, die de held van dit verhaal was, verstoken bleef van het betuigen van respect aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En verheugd vanwege het feit dat zij zelf het gezelschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikten en aldus bevrijd werden van de bloeddorstige aanvallen van de Quraysh. De niet-islamitische historici, zoals ze dat gewend zijn, verdraaien de historische verslagen en proberen beschuldigingen tegen de islam te uiten. Met betrekking tot het verdrag van Hudaybiyah zijn er bepaalde beweringen van christelijke historici. In dit verband heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu het volgende geschreven. Er is misschien geen enkel opmerkelijk verslag in het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam die christelijke historici zonder bezwaar hebben gelaten. En het verdrag van Hudaybiyah valt ook onder dit principe. Als we de verschillende ondergeschikte en onbelangrijke beschuldigingen even terzijde laten, hebben christelijke schrijvers 2 bezwaren geuit met betrekking tot het verdrag van Hudaybiyah. De eerste bewering is dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vrouwen uitsloot vanuit de voorwaarden van het verdrag van Hudaybiyah, dat niet toegestaan was in het licht van de voorwaarden van de overeenkomst, omdat de woorden ervan algemeen waren en zowel mannen als vrouwen omvatten. De tweede is met betrekking tot het verslag van Abu Basir, dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de aard van de overeenkomst heeft verbroken, in plaats van door Abu Basir duidelijk te maken dat hij, in plaats van terug te keren naar Mekka, hij een aparte partij zou kunnen oprichten en zijn zaken onafhankelijk zou kunnen regelen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam handelde dus in strijd met deze overeenkomst. In reactie op deze beschuldigingen moet men allereerst en vooral niet vergeten dat deze overeenkomst met de Quraysh van Mekka was. En de Quraysh van Mekka waren zo'n volk die vanaf het begin in oorlog met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren. Zelfs toen de overeenkomst werd opgesteld, lezen we hoe hun vertegenwoordigers zelfs tegen de kleinste dingen bezwaar maakten. Bovendien waren ze gewend om kritiek te leveren en bezwaren te uiten tegen zelfs de kleinste dingen. Bovendien waren ze ook geen ver buitenlands volk. Integendeel, zij waren het volk van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die goed op de hoogte waren van alle omstandigheden. De Quraysh, met wie deze overeenkomst was gedaan, zij waren afkomstig uit de stam van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en waren goed op de hoogte van alles. Ze hadden deze overeenkomst heel gedetailleerd opgesteld. Ze wisten dus ook of beide mannen en vrouwen in deze overeenkomst waren opgenomen. In ieder geval, schrijft hij verder, bovendien waren de volledige details van de voorwaarden van de overeenkomst en ook hun volledige achtergrond voor hun ogen. Dus als de Quraysh van Mekka, die de betrokken partij waren bij deze overeenkomst, als zij geen bezwaar maakten tegen deze handeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en het niet als een strijd met de overeenkomst beschouwden, hoe kunnen die mensen die 1300 jaar later kwamen, voor wie veel fijnere, veel specifiekere details verborgen waren en niet volledig op de hoogte waren van de achtergrond van deze overeenkomst, hoe hebben zij het recht om een beschuldiging te uiten? De afgodendienaars hebben deze beschuldiging destijds niet geuit en toch uiten de hedendaagse Orientalisten beschuldigingen tegen de islam. Het is volkomen onlogisch dat degenen aan wie dit hele verhaal is overkomen, het op dat moment juist achten en stil bleven, terwijl degenen die 1300 jaar later kwamen er een groot spektakel van maakten. Wat is tenslotte de reden dat de Koran, Ahadith en de geschiedenis van Arabië volstaat met beschuldigingen die de ongelovigen van Mekka en de andere ongelovigen van Arabië hebben geuit tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de islam. Maar er is niet eens de geringste aanwijzing dat er een beschuldiging is geuit dat de moslims in strijd met het verdrag van Hudaybiyah hebben gehandeld.
Er is gedurende zo'n lange periode geen enkele beschuldiging tegen deze zaak ingediend, maar nu vinden ze het verwerpelijk. Bovendien wordt het bewezen door de meest authentieke getuigenissen dat na het verdrag van Hudaybiyah, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een brief stuurde naar de keizer van Rome, waarin hij hem uitnodigde tot de islam. Het zo gebeurde dat Abu Sufyan bin Harb, de leider van Mekka, ook in Syrië was. Heraklius, de keizer van Rome, riep hem naar zijn koninklijk hof en stelde hem bepaalde vragen over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Daaronder was ook de vraag: heeft deze persoon die aanspraak maakt op het profeetschap uit uw volk ooit een overeenkomst verbroken? Als antwoord op deze vraag waren de woorden uitgesproken door Abu Sufyan, die destijds de leider van de ongelovigen was en de meest hevige vijanden van de islam. Hij zei: nee, Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft zich nooit verraderlijk betoond wat betreft zijn verbonden. Maar in deze dagen leven wij in een wapenstilstand met hem. Maar ik weet niet hoe hij zal handelen totdat deze overeenkomst is gesloten. Abu Sufyan zei dat gedurende de gehele loop van deze dialoog, behalve deze zin, hij niets meer kon zeggen om een mogelijke twijfel te creëren in het hart van Heraklius tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Deze dialoog van Abu Sufyan en Heraklius vond niet onmiddellijk na het verdrag van Hudaybiyah plaats. Het moet eerder enige tijd hebben geduurd voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om het voor te bereiden en dan een brief te sturen naar Heraklius waarin hij hem uitnodigde tot de islam. En dat de brief dan Heraklius zou bereiken en vervolgens voor het vergaderen van het koninklijk hof van Heraklius en om Abu Sufyan te vinden en hem voor het hof te dagvaarden enzovoort, omdat reizen in die tijd niet gemakkelijk was. Het is denkbaar dat tegen die tijd het vluchten van Abu Basir naar Medina en de incidenten van Kulthum en andere moslimvrouwen die Mekka verlieten en Medina bereikten, al hadden plaatsgevonden. Het is om deze reden dat alle historici eerst het verhaal van Abu Basir en Kulthum noemen en later het verslag van de brief aan de keizer van Rome. Ondanks dit kon Abu Sufyan de beschuldiging van de schending van een overeenkomst echter niet naar voren brengen tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, ook al wezen zijn woorden erop dat het zijn wens was, indien mogelijk, om bezwaar aan te tekenen. Ondanks dit hebben critici die 1300 jaar later geboren zijn geen angst voor God, terwijl zij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beschuldigen van contractbreuk. Helaas, wat is het jammer. Als we dan dieper ingaan op de details van deze beschuldigingen, wordt hun zwakte nog duidelijker. De eerste bewering is bijvoorbeeld dat zowel mannen als vrouwen in feite bij deze overeenkomst betrokken waren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam handelde echter tiranniek en verklaarde vrouwen vrijgesteld, zoals we al eerder hebben vermeld. Dit werd eerder besproken. Deze bewering is vals en ongegrond, omdat de woorden van de overeenkomst, zoals vastgelegd in de meest authentieke overlevering, duidelijk vermelden dat alleen mannen het onderwerp van deze overeenkomst waren, en niet zowel mannen als vrouwen. Zoals we al hebben gezien, zijn de woorden van de overeenkomst, zoals vastgelegd in Sahih al-Bukhari, als volgt. Iedere man uit ons midden die naar u toekomt, zal aan ons worden teruggegeven, zelfs als hij een moslim is. In de aanwezigheid van deze duidelijke en onbetwistbare woorden is het bezwaar maken tegen het feit dat in deze overeenkomst in werkelijkheid zowel mannen als vrouwen bedoeld zijn, niet alleen onrechtvaardig, maar ook volstrekte oneerlijkheid. Als dan beweerd wordt dat in verschillende historische verslagen het woord rajul of man niet gebruikt wordt in de woorden van de overeenkomst, maar dat er algemene woorden worden gebruikt die zowel naar mannen als naar vrouwen verwijzen, dan is het antwoord hierop dat in de eerste plaats de meest authentieke overlevering de voorkeur verdient. En wanneer het woord rajul of man in de meest authentieke overlevering is gebruikt, dan moet het zeker het juiste woord beschouwd worden. Bovendien, als de woorden die in de historische verslagen worden genoemd, worden bestudeerd, ondersteunen ze ook de uitleg die wij hebben gegeven. In het bekendste en meest gerenommeerde geschiedenisboek Sirat ibn Hisham worden de volgende woorden genoemd.
Iedereen van de Quraysh die zonder toestemming van zijn voogd naar Mohammed sallallahu alaihi wasallam komt, zal worden teruggegeven aan de Quraysh. Het is ongetwijfeld zo dat in deze Arabische woorden het woord man niet specifiek wordt genoemd, maar een individu die zelfs de meest elementaire kennis van de Arabische taal bezit, is zich ervan bewust dat in het Arabisch, in tegenstelling tot verschillende andere talen, voor mannen en vrouwen worden aparte tijden en voornaamwoorden gebruikt. In de bovengenoemde passage zijn de mannelijke tijden en mannelijke voornaamwoorden gebruikt, van begin tot eind. Daarom, overeenkomstig het beginsel van de uitwerking van de taal van verdragen, zouden alleen mannen in deze zin worden beschouwd en niet mannen en vrouwen gezamenlijk. Het is ongetwijfeld zo dat in de algemene idioom de mannelijke tijd soms wordt gebruikt om zowel mannen als vrouwen aan te duiden. Maar het is duidelijk dat de betreffende zin niet dit soort zin is. Integendeel, het is de zin van een overeenkomst die de rang van wet heeft, of liever gezegd, een rang die nog hoger is, want elk woord is opgeschreven na strikte overweging en de keuze van de woorden wordt gemaakt na het kruisverhoor en de goedkeuring van beide partijen. Daarom, in het geval van een dergelijke zin, moet de betekenis die het meest beperkt en specifiek is, worden aanvaard. In ieder geval hebben we het verslag en de details ervan in de vorige week gehoord, over hoeveel details de vertegenwoordiger van de ongelovigen in dit verdrag heeft verwerkt. De conclusie die uit dit perspectief getrokken kan worden, zou dus zijn dat alleen mannen in deze overeenkomst werden betrokken en niet mannen en vrouwen in hun geheel. Bovendien, zoals gezegd, om een vrouw terug te sturen die van het zwakkere geslacht is en over het algemeen afhankelijk is van haar echtgenoot of mannelijke familieleden, zou betekenen haar met eigen handen terug te werpen in ongeloof en polytheïsme, wat niet alleen ver verwijderd is van emoties van genade en mededogen, maar ook van gelijkheid en rechtvaardigheid. Het leidt geen twijfel dat het risico bestond bij het terugsturen van een man, dat de ongelovigen van Mekka hem aan verschillende soorten martelingen en verdriet zouden onderwerpen. Maar toch, een man is een man. Hij kan niet alleen meer lijden verdragen, maar zoals nodig is door te verbergen of te vluchten, of door een partnerschap te creëren, enzovoort, kan hij vele wegen openen voor zijn eigen bevrijding, net zoals Abu Basir deed. Maar wat kan een hulpeloze vrouw doen? In dergelijke omstandigheden was er sprake van haar met dwang te verstoken van de islam, of sprake van de dood. Onder deze omstandigheden was het volkomen onmogelijk voor een barmhartige en nobele persoon als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om hulpeloze en kwetsbare moslimvrouwen terug te brengen naar de vreedheden van de tyrannieke ongelovigen. Wat er ook gedaan is, was niet alleen correct en volledig in overeenstemming met de afspraak, maar het was ook volkomen passend en correct volgens het gezonde principe van gelijkheid en rechtvaardigheid, genade en mededogen. Niets anders dan een betreurenswaardige schande kwam over het lot van hen die bezwaar maakten, in die zin dat ze hun kritische tongen niet in bedwang hielden, zelfs wat betreft een regeling ter bescherming van onderdrukte en hulpeloze vrouwen. De tweede beschuldiging heeft betrekking op het verhaal van Abu Basir. Maar bij nadere beschouwing blijkt deze bewering ook volkomen zwak te zijn. Ongetwijfeld heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een overeenkomst gesloten waarin staat dat een individu, dat wil zeggen een individu die naar Medina vlucht voor de ongelovigen van Mekka, zelfs als hij een moslim is, hem niet zal worden toegestaan om in Medina te blijven en hij zal terugkeren. De vraag is echter, heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in strijd met deze overeenkomst gehandeld? Helemaal niet. Helemaal niet. In plaats daarvan demonstreerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zo'n volledige en prachtige vervulling van deze overeenkomst, dat de wereld niet in staat is haar evenbeeld te tonen. Denk er maar eens over na. Overtuigd van de waarheid van de islam vlucht hij uit Mekka. En om zichzelf te redden van de vervolging door de Quraysh en om zijn geloof te redden, bereikt hij in geheim Medina. Maar ook zijn vrede verwanten vervolgen hem. En met de kracht van het zwaard willen zij hem met geweld afbrengen van de waarheid van de islam. Hierop presenteerden beide partijen zich voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam.
Op een emotionele toon en angstige manier zegt hij tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, God heeft mij de zegen van de islam geschonken. Het leven vol verdriet en gevaar dat mij te wachten staat als ik terugkeer naar Mekka is u bekend. Stuur mij niet terug omwille van God. Maar in tegenstelling hiermee eisen de familieleden van Abu Basir de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat het zijn overeenkomst met hen is dat iedere man die naar Medina komt zal worden teruggebracht. Het verdriet van Abu Basir en de verontwaardiging van zijn metgezellen is voor de ogen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En zijn eigen emoties veroorzaken een beroering in zijn hart. Maar deze belichaming van eerlijkheid en waarachtigheid zegt, vastblijvend aan zijn verbond in de gelijkenis van een rots, in zulke mooie woorden: O Abu Basir, u weet zeker dat wij een verdrag met deze mensen hebben gesloten. En het is in onze godsdienst niet toegestaan om oneerlijk te zijn ten opzichte van een verbond. Let op, hoe zelfs als iemands leven op het spel stond, hij stelde dat het breken van de eed niet is toegestaan in onze religie. Daarentegen, degenen onder ons die hun kleinere beloftes verbreken, moeten de staat van hun geloof beoordelen. Hij zei toen: je moet met deze mensen meegaan, en als je standvastig en geduldig blijft in de islam, dan zal God zelf een weg van verlossing voor u en andere hulpeloze moslims zoals jij openen. En wij zijn er getuigen van dat er inderdaad een weg naar hun bevrijding werd geopend. In het licht van deze instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok Abu Basir met de Mekkanen op zijn terugweg toen hij fysiek degenen overwon die hem gevangen hadden. En toen hij weer terugkeerde naar Medina, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem zag, zei hij boos: wee zijn moeder, deze man steekt het vuur van de oorlog aan. Helaas, als er iemand was die hem in bedwang kon houden. Toen Abu Basir deze woorden hoorde, werd hij er zeker van dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem hoe dan ook terug zou sturen. En zo verliet hij in het geheim Medina en vestigde een verblijfplaats voor zichzelf in een verre plaats. Als dit hele verslag nu eens op de juiste manier wordt geanalyseerd, hoe was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verantwoordelijk voor dit? En welke beschuldiging zou er tegen hem ingebracht kunnen worden? In plaats daarvan is de waarheid dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn emoties onderdrukte en het verbond vervulde, en niet slechts 1 keer, maar hij stuurde Abu Basir 2 keer terug. Bovendien stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem terug met zulke prachtige woorden dat de geschiedenis van de wereld haar gelijkenis niet kan weergeven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam onderdrukte zijn eigen emoties. Hij onderdrukte de emoties van zijn metgezellen. Hij onderdrukte de emoties van Abu Basir. En hij vervulde het verbond ten koste van alles. Als Abu Basir zich dan bevrijdde van de mensen van Mekka en ergens anders heen ging, welke beschuldiging kan er tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam worden ingebracht? En welke voorwaarden van het verdrag bepaalde de verplichting van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om iemand terug te sturen die uit Mekka is gevlucht, ongeacht waar hij zich bevindt? Helaas, wat is het jammer. De vijanden van de islam hebben de islam in geen enkel opzicht rechtvaardig behandeld. Bovendien, indien beweerd wordt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een bevel had kunnen geven aan Abu Basir in zijn gevestigde kamp om terug te keren naar Medina, en aangezien hij dit niet deed, daarom, hoewel de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de woorden van de overeenkomst niet heeft gebroken, handelde hij in strijd met de geest ervan. Dit is nog een zwakke beschuldiging. Deze bewering is ook een bewijs van pure onwetendheid. En de woorden van de overeenkomst en de geest van die woorden verwerpen deze. De voorwaarde van de overeenkomst dat als een moslim die in Mekka woont naar Medina vlucht, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem zou terugsturen. Dit bewijst duidelijk dat het doel van deze voorwaarde was om ervoor te zorgen dat zo iemand, ondanks dat hij moslim is, niet geaccepteerd zou worden in de kring van de islamitische regering van Medina. Met andere woorden, hoewel hij in termen van geloof moslim zou zijn, zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem niet opnemen in de regering van Medina.
Als zo'n persoon dan uit de islamitische regering zou zijn gezet, volgens de voorwaarden van de overeenkomst, hoe kan er een eis worden gesteld met betrekking tot hem, dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem zou bevelen terug te keren, waar hij zich ook zou bevinden? Daarom, hoe ernstig is het onrecht dat als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zo'n persoon in Medina zou houden, er zou beweerd worden dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een overeenkomst had, dat hij hem niet in zijn regering zou opnemen, zelfs als hij een moslim zou zijn. Als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem dan aan de mensen van Mekka zou overhandigen, door hem uit de regering van Medina te verdrijven en hem uit Medina te sturen, dan wordt er beweerd waarom de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem niet in zijn regering heeft opgenomen en hem een bevel heeft gestuurd. Daarom, op politiek vlak is deze bewering zo zwak en zo fragiel en zo betekenisloos dat geen enkel verstandig mens er acht op kan slaan. Bovendien is de waarheid dat deze onredelijke voorwaarde die door de ongelovigen in deze overeenkomst was opgenomen, dat geen enkele moslim muhajir bescherming zou krijgen in Medina, door God tot een straf werd gemaakt. Bovendien werd hun verteld dat hun boodschapper trouw was aan zijn verbond, hoe dan ook. Maar dat zij doornen op hun eigen pad hebben geplant en hun eigen handen snijden met wapens die ze zelf hebben gemaakt. Bovendien, toen zij zelf zeiden dat elke moslimjongere uit Mekka die naar Medina zou komen, zou niet in Medina worden vastgehouden en dat als hij verbannen uit de regering van Medina zou worden beschouwd, hoe kunnen ze dan uit dezelfde mond eisen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de heerschappij van zijn regering aan zulke mensen oplegt en hen beveelt terug te keren naar Mekka, waar zij ook verblijven? Dit is volkomen onlogisch. Ze hebben de voorwaarden zelf gepresenteerd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de zielen van deze mensen en hun zaken van het hiernamaals mag regeren, maar niet de heerser mag worden over hun regering en wereldlijke zaken. Politiek, bestuurlijk en wettelijk zou hij geen enkel recht over hen hebben, zelfs niet als ze moslim zijn. Op spiritueel vlak legden ze een belofte af aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en werden zij als moslim beschouwd. Zij stelden echter als voorwaarde dat zij politiek gezien geen deel van hem zouden uitmaken. Hij accepteerde dit, dat ze niet bij hem zouden blijven. Toen ze hen zelf uitsloten van de regering van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, wat voor bezwaar kan er dan tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn? In ieder geval was dit een complot van de Quraysh van Mekka, die op henzelf werd omvergeworpen. En hoe dan ook, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was zuiver en bleef zuiver. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vervulde de woorden van het verbond en stuurde Abu Basir weg uit Medina en leverde hem over aan de mensen van Mekka. Bovendien vervulde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook de geest van deze overeenkomst, zoals de werkelijke bedoeling van deze toestand was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sloot Abu Basir en zijn metgezellen uit van zijn eigen regering. Dus de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef in elk opzicht waarheidsgetrouw en de ongelovigen werden het slachtoffer van hun eigen val. Uiteindelijk kwamen ze vernederd naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, omdat zij zelf deze clausule uit de overeenkomst wilden schrappen. Dan, om vervolgens te beweren dat door te zeggen, wee zijn moeder, deze man steekt het vuur van de oorlog aan, was er maar iemand die hem in bedwang kon houden. Met deze woorden gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan Abu Basir aan dat hij zijn eigen partij zou moeten oprichten en oorlog zou moeten voeren tegen de Quraysh. Dit is zo'n onrecht en zo'n corrupte mentaliteit en gezien de situatie zo'n onwetendheid. Deze woorden zijn een duidelijk bewijs van de waarachtigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn afkeer van onnodige oorlog. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg, wil hij het vuur van de oorlog aanwakkeren? En het was niet zo dat hij opdracht gaf om oorlog te beginnen. Bovendien bewezen deze woorden dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uiting gaf aan zijn immuniteit en afkeer jegens deze actie van Abu Basir. En niet dat hij hem door een verborgen boodschap tot oorlogsvoering wilde verleiden. Dan zou men kunnen denken, zoals Sir William Muir heeft geconcludeerd, dat de laatste woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was er maar iemand die hem in bedwang kan houden. Dat zij ook kunnen betekenen als hij maar een groep aanhangers bij zich had. Sommigen denken misschien dat dit aantoont dat de wens van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was dat als Abu Basir een metgezel zou vinden, hij in staat zou kunnen zijn het vuur van de oorlog te ontsteken.
En in deze zin lijkt er sprake te zijn van het aanzetten tot oorlog. Het antwoord hierop is dat de vertaling die we hebben gedaan volledig in overeenstemming is met het Arabische idioom, waarvan voorbeelden overvloedig in de hadith te vinden zijn. Bovendien, als hypothetisch de tweede betekenis wordt aanvaard, zoals Sir William Muir het opvat, zelfs dan, in de context van de uitdrukking, zou de betekenis van deze zin niets meer zijn dan als Abu Basir een gelijkgestemde metgezel zou vinden. Zou hij het vuur van de oorlog aanwakkeren? Gelukkig heeft hij in Medina geen van zulke metgezellen. Er kan worden geconcludeerd dat als hij iemand vindt, het is helemaal goed en wel, maar er zijn geen mensen die hem kunnen helpen. Daarom, welke betekenis er ook aan wordt gegeven, de context van deze uitdrukking en de begindelen ervan zijn voldoende bewijs van het feit dat de bedoeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was om Abu Basir te berispen, niet om hem aan te zetten tot oorlog. Kan een individu die zijn zin begint met woorden van ongenoegen en verwijten, zoals wee zijn moeder, hij staat op het punt het vuur van de oorlog aan te steken, dan onmiddellijk zulke woorden van zijn mond spreken? Ja, inderdaad, ontsteek het vuur van de oorlog. Uiteindelijk is het zo dat in de gretigheid om een beschuldiging te uiten, men het gezond verstand niet mag verwaarlozen. Het is duidelijk dat hij een Orientalist was die zichzelf als hoog opgeleid beschouwde, maar als het gaat om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de geschiedenis van de islam, maakte hij volkomen ongefundeerde beweringen. Verder is het belangrijkste om op te merken wat soort effect deze woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hadden op Abu Basir en wat begreep hij van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In dit verband worden in deze overlevering de volgende woorden genoemd. Toen Abu Basir deze woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hoorde, begreep hij dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem in ieder geval naar de mensen van Mekka zou terugbrengen, waarop hij heimelijk vluchtte en ergens anders heen ging. Helaas, hoe ongelukkig is het dat de persoon die rechtstreeks met deze woorden werd aangesproken, begreep dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontevreden was over deze daad van hem, en dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem hoe dan ook terug zou sturen naar Mekka. Toch hebben de genadige mensen, die 1300 jaar later kwamen, beweerd dat in werkelijkheid de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Abu Basir verleidde om zijn eigen partij op te richten en oorlog te voeren. Mogen vooroordelen vernietigd worden. Er moet een limiet zijn aan onrechtvaardigheid. Dit zijn altijd de dubbele maatstaven geweest van degenen die beweren voorstanders van rechtvaardigheid te zijn. Wat heeft geleid tot wanorde in de wereld? En dit is dezelfde wanorde die we vandaag de dag zien. Mogen Allah de Almachtige de wereld en vooral de moslims verstand schenken en hen beschermen tegen de listen van de antichrist. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر